Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F2021 My Team Career Mode voor de ene laatste wedstrijd in seizoen 4 bij de wereldkampioenschappen, dus allang opgeruimd, zoals altijd natuurlijk. Williams, Alfa Romeo en Haas gewoon 0 punten gescoord dit seizoen en dat is pijnlijk, dat is heel pijnlijk. Wij dus 523 punten als constructeurs behaald. Slechte resultaat was dus een derde plek. 38 race overwinningen. Dus in seizoen 5 kunnen we dat record van Ayrton Senna dan, wat hij dus heeft staan met het meeste overwinningen, kunnen we misschien gaan verbreken. Ook kunnen we Alain Prost misschien voorbij. Want die heeft er 51. Vettel heeft er 53. Dan is het Schumacher met 91. En Hamilton volgens mij met 95, als ik dat goed zeg. Weet ik niet zeker. We hebben wel een aantal dilemma's waar we voor moeten kiezen. En het is maar net hoe het uitpakt voor ons. Sponsoren worden weer op de auto gezet. 116 dagen weer bijgetekend. Dat betekent sponsoren op de auto plakken. Die gaan dus ook mee in seizoen 5. De vraag is, ga ik door met Max Verstappen? Nog 2 wedstrijden en dan zit seizoen 4 er alweer op. Opmaken voor seizoen 5 met misschien een nieuwe motor. Wie weet, misschien stappen wij over naar Honda of naar Mercedes. We rijden nu nog met Ferrari motoren. Die motoren zijn namelijk wel uitstekend snel op de rechte stukken. Dus dat is wel goed, dat heb je hier ook nodig in Mexico. Lange rechte stukken zijn hier namelijk aanwezig, ook bochtige gedeeltes. Sector 2 en 3 is namelijk veel bochtencombinaties, voornamelijk bij dat stadiongedeelte. Dus ja, dat moet gewoon goed komen. De auto is gewoon goed, rijdt op rails hier. En we hebben een aantal dingen voltooid. Nieuwe onderdelen dus op de auto gezet. En Verstappen is 100 rated, 46 dagen nog het contract, duurt tot in december. En dan zijn we aanbeland bij het normale gebeuren, nog geen kwalificatie. Eerst nog even de intro, geen regen voorspeld, kijk maar. Practice 1, droog. Practice 2, droog. Practice 3, droog. Qualifying, droog. Race, droog. Geen regen dus, dat is goed om te zien. Wel wat bewolking, maar ja, het is wat het is. En wij zijn de snelste. Wij zijn de snelste, want de supplier heeft wat upgrades meegenomen. Dat wordt soms automatisch gedaan, daar hoeven wij verder niks voor te doen. Dus ja, dan krijg je dit. We zijn gewoon de snelste op dit moment. Hopelijk kunnen we dat ook in seizoen 5 zijn. Alles is beschermd. Wat beschermd moet zijn. Dus ik verwacht hier weer een dominant optreden. Ook in Brazilië, de laatste video van seizoen 4. We kunnen ervoor kiezen om wat dingen te laten vervangen. Altijd op het podium gestaan. 2 wedstrijden niet gewonnen. Dus dat is dominant. En dan gaan we lekker beginnen voor de kwalificatie. We zijn aanbeland in Q1. Met nog ongeveer 9 minuten op de klok. Ik ben er expres zo laat uitgegaan. Waarom? Iedereen heeft al een ronde genoteerd. En wij hebben nu vrije baan. Beetje blokkeren en we schieten wat door. Pakken hier helaas een corner cutting. Omdat ik geen zin had om weer terug het circuit op te komen. Dan zijn we aanbeland bij start finish en komen wij op een P3, op een tiende van Daniel Ricciardo, want wij noteren een 1.13.2. Dus we gaan er nog een keer voor gaan zitten. Zeg ik dat goed? Volgens mij niet. En dit keer nemen wij die eerste bocht wel mooi. Pakken al gelijk de tijd goed die we daar verloren. Bouncen wat van dat broodje af. Zet de paars in sector 1 neer, groen in sector 2.
En dat is de snelste tijd in Q1 met een 1.12.8. We zijn 14e harder gegaan dan onze vorige beste tijd. We zijn aanbeland bij Q2. Iedereen duikt nu naar buiten voor zijn laatste run in Q2. We moeten een goede ronde gaan neerzetten. Anders zijn wij weg in Q2. DRS dus geopend. 300. 49 km per uur. En bocht 1, 2 en 3 namen wij mooi vloeiend. Ongeveer een minuutje nog op de klok. En dat is een P1 met een 1.12.7. Goed gedaan, maar we kunnen harder. Dus dit wordt een tweede run in Q2. Op dezelfde set banden. En noteren paars in sector 1. Verstappen naar de snelste tijd met een 1.12.763. Is 1.000ste harder gegaan. Maar dan pareren wij met een 1.12.4 in Q2. En is het op naar het laatste deel van de kwalificatie met ongeveer 1,5 minuut op de klok. Die Alfa Tauri van Yuki Tsunoda blijft binnen. En ik kan je nu al verklappen, hij start, hoop ik, denk ik, op P10. Waarom? Wij moeten gewoon nog een ronde gaan noteren in Q3. Remmen wat later. Hadden daar een correctie bij die eerste bocht. En hier hebben wij het lastig. We moeten helaas dat paaltje meenemen. Anders had ik die bocht niet gehaald. En krijgen ook een corner cutting waarschuwing daarvoor. En dat is wel een P1 met een 1.12.7. Gasly op P3. Maar die gaat ver terug vallen. Want de jongens voor hem zijn nou eenmaal sneller. Kwalificatie is compleet. Verstappen pakt niet die pole. En Gasly naar P6 valt heel ver terug. Wij gaan hier ons nog even verbeteren met paars in sector 1, groen in sector 2. Fantastic. You've got pole. En dat was dus eigenlijk al lang pole position, maar we hebben onze tijd mooi verbeterd. En zijn maar 0,3 los van Verstappen. Wel een 1-2'tje op de grid, dat is goed om te zien. Ik zou zeggen, laten we lekker doorgaan naar carrière aflevering 67 hier in Mexico City voor de Grote Prijs van Mexico. Ik ben benieuwd. Op naar de wedstrijd. Here we go then. It's time to race in Mexico City, a place which gave Honda their first ever victory back in 1965. American Richie Ginther won from third on the grid. And what of the Honda-powered cars this year? Well, Red Bull have been going strong here in recent seasons, so can they keep that record going today? At 2,285 meters above sea level, the thin air of the Autódromo Hermanos Rodríguez poses a unique challenge, not just to a driver's skill, but to the efficiency of their engines as well. 17 corners make up a lap of this 2.6-mile circuit, and you can expect incredible speeds in excess of 220 miles per hour. And overtaking too, into the hard braking zones of turns 1 and turn 4. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. The Professor lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Sainz, Norris, Sergio Perez, and Leclerc, Ricciardo, Bottas, Hamilton, and George Russell, Joe,
Gasly, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Antonio Giovinazzi and Stroll. Ocon, Ireland. Marcus Armstrong and Nicholas Latifi. Tsunoda, Mazepin, Lundgaard and Mick Schumacher. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Okay, we've already dan zijn we aanbeland bij de grid. En Jeff zegt, je hebt beide kampioenschappen gewonnen. Relax en geniet van deze wedstrijd. Gaan we zeker doen. We starten op pole position naast ons Max Verstappen. De run naar de eerste bocht is heel lang. Dus Max kan profiteren van slipstream. Geplande strategie is soft, medium, soft. En nemen wat extra fuel mee om wat harder te kunnen pushen. Daar gaan we dan voor creëren. Aflevering 67. Voor de ene laatste ronde van seizoen 4. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En gelijk wielspin wil je niet hebben. En Verstappen heeft al de leiding veroverd. Sainz naar P2. Daar zit ook Lando Norris te kijken naar P2. Dat zie ik. En Max gooit daar de deur dicht. Norris, het is heel krap. Maar wij vinden daar toch een weg. Gewoon er langs wringen en wurgen natuurlijk. Niet letterlijk. En Sainz naar P4. Bottas was even kort naar P4, dat zag ik. Maar is weer terug verwezen naar P6. Max aan de leiding in de grote prijs van Mexico. Wij dus terug verwezen naar de tweede plek. En moeten zometeen gaan kijken voor een tegenaanval. De vraag is, wanneer komt dat? Max is hier snel bij de S-secties, maar dan hebben wij hier de topsnelheid. En zijn we sneller op het rechte stuk, maar komen daar net tekort in ronde nummer 3. DRS ingeschakeld. Maar we hebben geen DRS. Ik weet ook niet waarom. Kunnen we hier iets doen? Nee. We kunnen niets doen. Alleen maar afwachten en kijken. Terugkruisen lukt ook helaas niet. En Norris komt dichterbij. Het gat is 1,8 seconden. 1,7. Perez op 3,1. Herhaling van de start hier in Mexico met Max op P2. Wij dus op pole position. We kwamen gewoon niet lekker weg. Hadden al gelijk wielspin. Proberen daar Max af te knijpen. Maar Max, die denkt dat gaan we dus even niet doen. Met Sainz was het daar ook even druk. Het is daar gewoon bijna 5 dik. Maar dan remt Max daar als laatste. En heeft hij de leiding veroverd. En wij konden geen tegenaanval wagen. Proberen hier nog wel in de slipstream te komen. Maar Max zit net te ver weg. En dus moeten we even genoeg nemen met P2. De wedstrijd is lang. 36 rondes nog te gaan. Dus er kan van alles gaan gebeuren. We zitten in ronde nummer 4. Als wij DRS hebben ingeschakeld, slipstream, krijgen we hier aan de buitenkant van Max. En dat is P1. En nu wegrijden hoop ik. Nu is het wegrijden, wegrijden om te zorgen dat Max niet in mijn DRS zit. Hij zit nog wel binnen DRS, schootsafstand en wij noteren gelijk paars in sector 1, maar ziet er een klein beetje door. En dan zit Verstappen hier in ronde nummer 5 te kijken, heeft ook DRS. Wij gaan gelijk van lijn veranderen. Maar dat is gewoon zinloos en nutteloos. En dan moeten wij hem hier laten gaan, want ik wil niet dat Max zometeen in één keer naar rechts beweegt en ons raakt. We moeten hem zometeen terug zien te pakken. Max heeft hier ook DRS. We kunnen alleen maar aansluiten. En we gaan zometeen alweer in ronde nummer 6 in. De banden zien er wat beschadigd uit. Er is al een streep op die linker voorband. Nieuwe strategie is beschikbaar om in ronde nummer 12 naar de soft te duiken. Slipstream, overtakeknop. We proberen Max aan te vallen, maar dat lukt helaas net niet. Norris heeft een achterstand van 2 seconden naar ons. Max rijdt 2/10 voor ons.
En dan vallen we hem hier aan die binnenkant. Laat remmend. Proberen hier terug te kruisen. Jazeker. En dat is P1. Goed om te zien. Hadden we een klein momentje overstuur. Maar alles cool en netjes behouden. We zitten in ronde nummer 7. Als wij daar Verstappen weer hebben voor een tegenaanval, is er voorbij. Laat remmend en wij duwen Max daar wijd. Moeten daar over de curbzone springen, hebben daar een moment overstuur. Norris kwam even kort naar P2, maar Max heeft de orde hersteld. Tot nu toe een interessante wedstrijd tussen mezelf en Max. Het is steeds stuivertje wisselen. En hoop ik dat wij van Max kunnen wegrijden. Maar dat lukt niet, want daar zit Verstappen met een tegenaanval. Is er voorbij. En beweegt gewoon in de remzone om ons af te knijpen. Dat is ook gelukt. Wij moesten op onze voorvleugel letten. En we zijn weer terug gewezen, verwezen naar P2. Max dus weer aan de leiding in de grote prijs. Norris op P3, Sainz op P4, Perez op P5. En dan kunnen wij hier helemaal niks, want we hebben last van de dirty air. We kunnen wel naar hem toe remmen. Maar ja, daar schiet er niks mee op. Verstappen is in één keer teruggezakt. Ik weet ook niet waarom. En Sainz zit dit keer te kijken. Voor de leiding. We remmen later en duwen de Spanjaard daar flink wijd. Wij gaan daar zelf ook van het circuit af. Max op P3. Perez op P4. Ricciardo op P5. Waar is Lando Norris? Die is naar binnen geweest. Voor zijn eerste pitstop van de dag. En Sainz zit daar te kijken. We zitten in ronde nummer 12 als we naar binnen duiken voor onze eerste pitstop van de dag. Norris op P5 is naar die medium band gegaan. Zhou rijdt nog een ronde door. Giovinazzi moet nog een keer naar binnen. Eilert op P4 moet ook nog een keer naar binnen. En wij gaan voor de medium banden. 2,2 is de pitstop. Hopelijk komen wij voor Lando Norris weer de baan op. Dat lukt niet. Wel voor Leclerc. Ook niet. Komen er vlak achter. Maar hebben hier slipstream. En vallen Leclerc hier gelijk aan die binnenkant van de eerste bocht. Dat is P5. Op naar Lando Norris in ronde nummer 13. We zitten nog steeds in ronde nummer 13 als Norris het daar probeert bij Callum Eilert. Langs die buitenkant, dat is gelukt. En wij zien hier Eilert het lastig hebben hier. Dan proberen wij het aan die buitenkant. Eilert over dat broodje heen gesprongen. En dat is P4. De volgende heet dan Lando Norris. Giovinazzi op P2. En Zhou is naar binnen voor zijn eerste pitstop van de dag. DRS geopend. Op Lando Norris. Overtakeknop aangezet. We rijden er als het ware naartoe. En vallen hem hier aan. Aan die binnenkant, jazeker. En Norris weet dat. Is voorzichtig. Wil zijn race niet vergaloperen. Door die actie van ons. En de volgende heet dan Giovinazzi. En die moeten wij hier al gelijk hebben. Jazeker, diep ingeremd. En dat is P1. En noteren paars in sector 1. We zitten in ronde nummer 15 van de wedstrijd. Als het geel is in sector 1, daar staat een Alpine stil van Esteban Ocon. Jazeker, de Fransman, de eerste uitvaller van de dag. En we zitten nog niet eens op de helft van de grote prijs. Krijgen daar ook onze eerste officiële waarschuwing vanwege de track limits. Norris op P2, Giovinazzi op P3, maar Jovi moet nog een keer naar binnen. Hier een herhaling van wat er is gebeurd met Esteban Ocon. Zat achter teammaat Fernando Alonso en verliest hier gewoon zijn motor.
rook uit de achterkant van die blauwe Alpine. En dat is helaas een DNF voor Ocon. Ronde 23 is het alweer. Als wij daar een blauwe vlag voor, ik denk dat dat Mick Schumacher of Nikita Mazepin is. Nou, die Haasrijder gaat in ieder geval niet makkelijk aan de kant. Het is Nikita Mazepin. Die daar op een ronde wordt gezet. We zitten in ronde nummer 25. Als het geel is in sector 1. Iemand is daar stilgestaan. En rijdt weer door. En we duiken naar binnen. Voor onze laatste pitstop van de dag. Gaan naar de soft banden. En komen, hoop ik, voor Lando nog eens de baan op. Maar dat gat is groter. Sorry, is kleiner dan dat ik dacht. Geel in sector 2. Een Ferrari staat daar stil. De pitstop is 1,8. De snelle pitstop en de virtual safety car is op de baan. En dit is nou een perfecte timing. Want daardoor behouden wij de leiding in de grote prijs. Die Ferrari is er denk ik even afgeschoten. Want de Ferrari rijdt weer. Ik denk dat dat Carlos Sainz was. Nee, jawel, het was Carlos Sainz. Excuseer. We zitten in ronde nummer 28 van de wedstrijd. Als we daar alweer Nikita Mazepin hebben die op een ronde wordt gezet. Gaat niet makkelijk aan de kant. En wij proberen hier in de stiftring te duiken. Zijn er voorbij. En we zitten in ronde nummer 29. Nog 7 rondes te gaan in de wedstrijd. We gaan zo meteen ook voor dat snelste race 100 punt. Daarom heb ik er softbanden onder gezet. Oké, ik wou eigenlijk zeggen gele vlag. Het is blauwe vlag, excuseer. Voor Mick Schumacher, die hier ook op een ronde wordt gezet door ons. In ronde nummer 31. Wanneer gaat Schumacher aan de kant? Jazeker, doet hij goed. Mooi. En voorbij. En dan is de volgende een Alfa Romeo van Nicolas Latifi, denk ik. De auto achter ons, Lando Norris, verliest 3/10. Het is trouwens Christian Lundgaard, geen Nicolas Latifi. En Max rijdt in gevecht met een Mercedes. En die Alfa Romeo gaat ook niet zo makkelijk aan de kant voor ons. En dat doet hij hier pas. Jammer, maar helaas schiet hij daardoor een klein beetje door. En het is geel in sector 1. En Max Verstappen gaat uitvallen in de grote prijs van Mexico. Jammer, maar helaas. Hij had al geen slechte race. En dat is nu helemaal compleet. Max Verstappen uitgevallen. 0 punten voor mijn teamgenoot. Betrouwbaarheidsproblemen. Jammer. Echt ontzettend jammer. Heeft hem aan de rechterkant stilgezet. Herhaling van Max. En hier is het gedaan. Weer een motorisch probleem. Waarbij een uitvaller de strijd moet staken namelijk. Jammer. Ja, nogmaals jammer. Max had al geen goede race. En die is nu eigenlijk helemaal verziekt. Maar voor ons, niks verziekt. We gaan hier winnen in Mexico City. Skippen daar gewoon die laatste bocht. Ik had echt geen zin meer om in te sturen. Dus dan krijg je dat. Wij pakken hier de volledige, voor ons dan, score. Individueel, weer een overwinning erbij gezet. En dat, we gaan dat record van Senna, 41 overwinningen, misschien wel evenaren. En is het op naar de laatste wedstrijd in Brazilië. That's a spectacular victory then, and with it the championship is secure. It's been a magnificent season and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalize on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease. Welcome then to the podium, our top three drivers. What a great effort from them today in a very difficult race. Who would you say is a contender for driver of the day? It's got to be Valtteri Bottas, a commanding performance that I think had the... Valtteri Bottas krijgt driver of the day. Wij winnen dus de wedstrijd, pakken ook de snelste race van het punt. Lando Norris op P2, Charles Leclerc op het podium, Bottas dus op P4. Perez 5, Guanyu Zhou P6, Hamilton 7e, Ricciardo 8e, Pierre Gasly 9e en George Russell pakt het laatste punt voor Alpine P10 dus. Giovinazzi P11, Callum Eilert P12, Yuki Tsunoda P13, Lance Stroll P14. Dan is het Armstrong P15, Sainz 16, Lundgren 17, Schumacher 18, Latifi 19, Maasband 20, Max en Esteban Ocon uitgevallen, alhoewel Verstappen is nog wel geclasseerd op 3 rondjes. Klassement: 189 punten verschil naar Max. Norris pakt Perez met nog een wedstrijd te gaan. Ricciardo pakt Gasly en Guanyu Zhou pakt George Russell. En niks gewijzigd in het constructeurskampioenschap. Rivalitei breakdown is gewoon goed. Bottas wordt gewoon verslagen. Team McLaren is level 27 tussen team level 22 mezelf en Max. Dus dat zit wel goed. Cash, alles binnengehaald van de sponsoren. $2,99 miljoen. Helaas heeft Max schade gereden. Dus 35.000 misgelopen. In totaal op de bank $54,59 miljoen. Kunnen we het contract met Max gaan verlengen aan het einde van de laatste ronde. Maar goed, ik ga deze video afronden mensen. Ik hoop dat jij genoten hebt van deze grote prijs. Heb jij genoten, beloond dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer gewoon voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Career Mode video's en content. Schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat jij altijd op de hoogte bent wanneer ik een nieuwe video upload. Volg me ook even op de sociale media @GianLansGraven op Instagram, Twitter en Facebook. En ja, dan zou ik zeggen, dit was het journaal mensen. Tot volgende keer bij F1 2021 My Team Career Mode. Ga verder voor de laatste video van seizoen 4 in Brazilië. Tot ziens.